Ja, wat zei Regan? Ja, wat zei hij? Wat zei Ton? Ja, wat zei Regan, man? Ton. Ja, nayo. Ik zal hem eens op, nayo. Dat is een rich boy, man. Een rich goat. Xiaomi C6 push. Nou neemt zeker de draad van Bombay. Xiaomi gaat zijn gezicht voor hem omdraaien. Hij kan niet als hij lijkt zo dom, nee. Xiaomi C6 push, ik laat voor hem omzwaaien. Xiaomi C6 push, nou neemt zeker de draad van Bombay. Xiaomi gaat zijn gezicht voor hem omdraaien. Hij kan niet als hij lijkt zo dom, nee. Xiaomi C6 push, ik laat voor hem omzwaaien. Maar spijt wat vlieg, richt zijn tanden. Ik zou voor hem dood, maak mijn auto in mijn handen. Vang ik om te schieten, ik kom amper. Schiet zijn brein, laat het pas van auto in kanten. Spier wat evo, spier wat kan, dat het pas. Ik was het maar makkelijk, hij wil ook dus. Hij is aan een pappet, zal zijn gezicht in voor me in de kak druk. Zal zijn body gaan dammen, niet damsen, gaan dampelen. Het lijkt voor mij, hij kan niet rippen, geen het op woord gaan zijn maar jouw nippie. Zij wil rip, maar ze kan niet eens rippen. Hoeveel zij bier, maar ze kan niet eens kwijt zien. Stik je kop in de gaten, ze spit die. Ja, ze kan ook maar rip los, want zij is een target. Ik praat van moesig, maar zij is een akelig. Niemand zou jou vatten, maar zij is te wakelig. Hulle zou me mokken in jouw bek, want zij heeft te veel hoofd van de blok. Xiaomi C6 push. Het een bas down drip als ik sput, volle shit. Ja, want zij is te wakelig. Hulle zou me mokken in jouw bek, want zij heeft te veel hoofd van de blok. Xiaomi C6 push. Het een bas down drip als ik sput, volle shit. Als ik sput, volle shit. Nou, zij is weak. So hou je bek, drop je, zij is weak. Hou je bek en drop je trick en voet sick. Zij is weak, drop je trick, hou je bek en voet sick. Jouw naai.